Yo mensen van Skullgames, mijn naam is June en vandaag gaan wij weer Luigi Mansion 2 HD spelen. Dit is de vijfde aflevering, maar we gaan vandaag Bol van Bedrog doen. Dus laten we beginnen. Weet je Luigi, sommige dingen in deze wereld zijn gewoon te vreemd om waar te zijn. Inderdaad. We gaan het Caribisch gesprek afsluiten en we gaan gelijk beginnen met de missie. Nou dames en heren, daar zijn we dan. De missie voor vandaag is om een UV-lamp te vinden. En die lamp kun je vinden ergens in het huis. Dat was letterlijk de missie. Daar kan ik het jullie vertellen. En hoeven niet heel lang bij KWBus een hele lange. Oké. Nou, de hal. Oké. Dan gaan we hier langs. Leuk dat nu de paar stukken nu wel belicht zijn dan normaal. Oh wat? Oh King Boo. Oh wat? Weet je, zie ik dat goed? Is de deur naar het laboratorium zojuist te winnen? Dat is vast een illusie van de bedrogbollen daar binnen. Er is vast een andere manier om die kamer binnen te komen. Ja, daar ben ik nu dus mee bezig. Misschien van boven. Ik denk dat het naar boven moet gaan. Ik weet het niet zeker, maar daar komen we uit. Oh. Ja. Oké. Maar spook, kom maar. Ik heb een keer een spook in één keer. Dat is de eerste keer dat ik dat doe. Nou. Kom maar. Waar ben je nou? Jemmer. Daar. Hier. Oké, ik krijg allemaal muntjes, maar. Zo. Ja. Jullie moeten daar weer. Jullie moeten daar zijn wanneer ik naar boven wil gaan. Dus ergens zo is iets boven. Anders zouden de spoken daar niet zijn. Neem ik aan. Maar goed, dat ik denk als we hierboven zijn, kunnen we ergens naar beneden. Ja. Oh, Elisabeth. Ja, dat dacht ik al. Ik had zoiets vermoeden. Ja, leuk. Dan gaan we verder. We moesten het even doen. Hello. Nou. En dan is het geen boer zeker. Ja, dat is zo mooi, maar die gaat hij zo afpakken. Dat krijgen we niet zo makkelijk. Ja, dat is er één. Hoppa. Ik wist het. Ja, als je lange Luigi Mansion speelt, dan de eerste dag weet je ook niet dat je het gelijk makkelijk krijgt. Nou, daar gaat je bril. Nou, geniet van de zon krijg je niet.
Nou, deze spooks zijn niet de slimste, dat zie ik wel. En ja, nu hebben we eindelijk die... UV-lamp. Hoppa. Nou. Oké, nu hebben we de UV-lamp gevonden. En nu gaat de KW ons bellen natuurlijk. Luigi de boos wicht die de bedrogbollen heeft losgelaten weet de Parascope te vermijden. Wacht eens, is dat? Je hebt de UV-lamp gevonden. Goed gedaan, jongen. Probeer je maar eens uit met Griekzij. Ik weet zeker dat daar ergens illusies te vinden zijn. Oké, dus hier ergens moet zijn. Ah, hier. Oh, hier moet hij zijn dus. Ja, ik weet niet hoe dat kom. Ja, Luigi, volgens mij ben je op het juiste spoor. Er is wat raars aan de gang in de eetkamer, dus ook een manier om daar te komen. Ik heb een beetje gespeakt, maar ik weet nu wel waar ik naartoe moet. Dus ja, ik weet nu waar ik naartoe moet en dat is hier. Ik heb klein hulp nodig. Zo. Ja, die sleutel had ik van die spiegel. Nou. En die had ik dat anders niet kunnen weten. Nee, de standbeeld is hier. Wat gaat hier gebeuren? Ik heb eigenlijk niets gevonden. Hey. Oké, wat nu? Deze deur heb ik opeens geopend, maar ik ben hier nog nooit geweest. Maar op 3, 2, 1. Hoppa. Daar gaan we dan. Nou, oh ja, dit is de keuken. Je weet nog voor de volgende keer. We zijn bij de eetkamer. Oh, ik heb... Nu ben ik benieuwd wat er nu gaat gebeuren. Oh.
Luigi was bang. Nee. Oké, doen we het hele bos? Kan ik in... Oh, oké. Okay. Nee, Karius gaat daar zijn bellen. Ja, dat wist ik al. Anders kon ik niet door de deur. Maar goed, wat gaat Karius zeggen nu? Gaat het wel, Luigi? Jee, meneer, wat deed die boer hier in de vallei? Leuk had je de UV-lamp bij je, anders was het niet goed afgelopen. Hoog tijd om je terug te halen. Hou je het safe vast. Nou, yes, we hebben het gehaald, dames en heren. De missie is voltooid. Deze missie duurde voor mij echt heel erg lang. Voor jullie heel erg kort, omdat ik echt niet op een gegeven moment niet wist waar ik naartoe moest. Dus ik ging allemaal zoeken naar door het hele huis heen. En op een gegeven moment kwam ik bij een goede pad terecht. Dus dat was het. Oké, kijk wat hij zegt. Oh ja, sowieso die zuigding. Uitstekend, ik ben dolblij dat mijn UV-lamp echt werkt. Ja. Nou, juwelen gevonden. Nou, spookgewicht. Een nieuwe boel gevangen. Geld. Net 2000. Oh, wat? Upgrade. Ik weet niet wat upgrade is. Oh, nu kun je de ding veel meer pijn doen. Want normaal had toch al die blauwe dingen. Nu kunnen we dus iets langer pijn doen. De trekking is verbeterd wanneer je de meter oplaadt en dan op A drukt, breng je het spook nog meer schade toe. Hij baart me zorgen dat er in het luisterhuis een boer rondspookt. Boers voorspellen niet veel goeds, vooral niet als het samenscholen. Als je nog meer ziet, zorg dan dat je ze meteen vangt. Mijn kluis bevat een speciaal gedeelte voor boers. Daar kan ik je trouwens wat leuks over vertellen. Ik had een machine, de Protatifica. Hey, wacht even. De pascoop doet vreemd. Er is iets mis, Luigi. De signaal vanuit het thuis zijn. Ogenblikje, ik moet dit even uitsloeien. Nou, boven van bedrog. Schaald. En ik heb een boespook. A5 houden we voor de volgende aflevering. A4 is vandaag klaar. Dus ja. Dames en heren, vond je nou een leuke video? Doe hem blauw duimpje omhoog. Je rechtskanaal abonneren op mijn YouTube kanaal als je het leuk vond. Moet zeker de volgende video zien. En dan nog één ding. En dat is... Doei!